In de Europese Unie geldt vrij verkeer van goederen en diensten. Dat betekent dat mensen uit andere Europese landen hun diensten ook in ons land moeten kunnen aanbieden. Een Pool mag hier bijvoorbeeld een restaurant beginnen. De regelgeving in België is vaak bijzonder complex. In het kluwen van federale, regionale en lokale overheden is het niet makkelijk om je weg te vinden. De DAV staat administraties bij in de voorbereidingen rond de dienstenrichtlijn. La complexité de ce projet, résidait tout d'abord dans le nombre de procédures sur lesquelles il fallait rédiger de l'information. Il y avait environ 400 procédures concernées. Ensuite, le nombre d'acteurs concernés. Donc il fallait rédiger de l'information, il fallait demander aux administrations fédérales de rédiger de l'information, mais également à toutes les régions, à toutes les communautés et il fallait également donc toucher le niveau local. De regio's hebben veel te maken met de dienstrichtlijn omdat heel veel bevoegdheden, vooral grondgebonden bevoegdheden zoals milieuvergunning, bouwvergunning, behoren tot de bevoegdheid van de regio's. En als dusdanig moet dat geïntegreerd mee ontsloten worden samen met de federale bevoegdheden. Het was dus aan het team van administratieve vereenvoudiging om de violen gelijk te stemmen. Alle overheidsdiensten op federaal niveau en de gemeenschappen en gewesten moesten dus voor die 400 procedures een informatiefiche opstellen en moesten die informatie ook vertalen. En het was voor ons de uitdaging om ervoor te zorgen dat iedereen die zou bijdragen tot het systeem goed geïnformeerd zou zijn, goed opgeleid zou zijn. Dus we moesten iedereen goed mobiliseren, sensibiliseren, coachen. Er werd een duidelijke manier van werken bepaald voor het verzamelen van alle informatie en iedereen moest met hetzelfde formulier werken. L'idée c'est que la DAV et les différentes régions et communautés vont se charger de l'initiation du formulaire. Elle sera ensuite envoyée aux auteurs qui sont dans les administrations fédérales, les régions ou communautés pour être rédigée. Une fois complétée, la fiche va être retournée à l'agence de simplification administrative qui va faire un contrôle de qualité et un test de consistance. Ensuite, il partira vers les administrations responsables de la traduction pour être traduit dans les différentes langues demandées. Après avoir été traduit, le formulaire retourne à l'agence de simplification administrative, aux régions et aux communautés pour un contrôle final, une dernière vérification. Et ensuite, il part à la publication vers un portail fédéral business.belgium.be ou vers les guichets d'entreprise. Alle informatie wordt dan voor alle betrokkenen beschikbaar via een webapplicatie, zodat iedereen de gegevens van de collega's kan raadplegen. L'utilisateur va également introduire quelques paramètres, quelques métadonnées, tels que la procédure est-elle relative aux entreprises de droit belge, aux prestataires de l'Union européenne souhaitant s'établir en Belgique ou aux prestataires non-Union européenne souhaitant s'établir en Belgique. Et en fait, ces métadonnées vont être utilisées au niveau du portail fédéral pour permettre à l'entrepreneur qui souhaite s'établir de faire des recherches et de retrouver cette procédure. Wat ik in dit project zo positief vond aan de samenwerking met DAV, was het feit dat ze eigenlijk heel gestructureerd werken op een projectmatige manier. Duidelijk plan van aanpak, duidelijke deadlines, goede communicatie daarover. Opleiding, al wat je kan zien. Je ziet ook de resultaten, je bent constant op de hoogte wat waar staat, hoe ver dat staat. Dus je kunt echt heel goed volgen. Wat niet zo evident is als je met zoveel partners aan tafel tot een consensus moet komen en tot resultaten. Dat was heel verrassend en heel aangenaam.